Mijn beste vrienden, Paramaribo groet u met een biggie brassa, straight from the heart. Waar je ook bent, defi rustig. Doe ding, boom, Sunny. Doe de goede dingen. En relax. Ik heb een korte boodschap. Vandaag, 23 september 2023. Ja, mooi. Ireno. Onze Leo. Swijk, die is directeur van de EBSNV, Elektriciteitsbedrijven NV. En deze man heeft onlangs beloofd dat hij elektriciteit gaat brengen naar Peking Saron, zodat de mensen hun stembiljet kunnen lezen op de dag van de verkiezingen. En weten op wie ze moet stemmen. Mijn lieve beste vrienden. Dus wanneer ik u zeg dat in Suriname. Nee, mensen schamen zich niet meer om dit soort onzin te vertellen. En het is onzin van verleden. Hè? Van heel lang geleden. U weet dat vroeger waren ze kampioen hiermee. Die politieke partij die aan de macht was, die bracht allerlei cadeautjes naar de kiezers toe, naar de dorpen toe, naar de wijken toe. Alleen maar dat de mensen voor hun zouden kunnen stemmen. Dat is een soort chantage, hè? En zo komt tijdens Jopie Pengel, hè? Tijdens die ellende komen de vrachtwagens met waterleidingpijpen. Ja, u hoort ze goed, die Biggie Wang, de Biggie Blakka Wang. Zodat de mensen konden stemmen. En na die verkiezingen werden die pijpen weer weggehaald. En keken de mensen elkaar aan. Maar ze hadden het nog niet begrepen. Ten peggines, maar ja, onnozel. Ze hadden het nog niet begrepen. Want dit zou zich verkiezing op verkiezing herhalen. Want het elektrische masten die op de grond gelegd werden en die in de grond zouden gaan, maar net niet gingen. Beste vrienden, we zijn een smerige. Een smerig ding is het, hè? Ik bedoel iets. Maar dit is modus operandi altijden. En natuurlijk op verschillende gebieden in verschillende dorpen in het binnenland maakt men zich hier aan schuldig, want in het binnenland wonen de meeste onnozele mensen. Samengevoegd met die onnozelen van de stad, vormt dat één grote eigenlijk, een grote meute, met de vlag erboven, Minasabi. Ik weet het niet, ik weet niks, alles gebeurt. Mijn lieve beste vrienden, wees rustig, want wij zullen het niet kunnen stoppen. Alles wat niet denkt, zal achter mensen aanlopen die voor hun denkt. Dat is alles. En zo heeft Leo Bunneswijk eigenlijk een paar zaakjes wakker gemaakt. Want zou mevrouw Gracia Paraxin, de PG van Suriname, niet eens kunnen kijken naar de verschillende aantijgingen die gedaan zijn tegen Leo? Of is Leo een van de mensen die ingebouwde voorrang heeft? Beste vrienden, het laatste is heel duidelijk.
En dat brengt ons natuurlijk op de vraag: hoe recht is ons recht? En ik moet u zeggen, ik weet het niet. Paramaribo groet u, de virus.